Hey, hallo en welkom bij een nieuwe Content Veen video, jongens. Vandaag zijn we weer aangekomen in ons prachtige wereldje. En wat ben ik blij om weer thuis te zijn. Vorige aflevering heeft de robot Fred ons gered uit de, ja, hoe noem je het? Het kleine dorpje in the middle of nowhere. Maar hij heeft ons gered en we zijn eindelijk weer thuis. Dus vandaag wilde ik de aflevering beginnen met eindelijk weer een beetje progressie. En er was me iets opgevallen. Namelijk dat een van deze rode dingetjes inmiddels weer naar groen kan. En dat is deze. Een huis achter Fred bouwen. En dan denk je, waarom? Ik ga hem ook gewoon gelijk vast groen maken. Kijk, hoppa, groen. Want als we even de kant op vliegen van het museum en het huis van Fred daar. Wat nou blijkt is dat Fred vorige aflevering, of weet ik voor wanneer, achter zijn eigen huisje al zelf iets gebouwd heeft. Namelijk zijn Fred teleporteermachine. En ik heb Fred niet meer gezien sinds hij de vorige keer is geteleporteerd. Hier even een flashback. Fred, wat ga je doen? Fred? Oh. Ja, oh. Hij is geteleporteerd via zijn machine, jongens. Ik weet niet wat hij gaan doen is, maar het zal wel. Ik heb hem niet meer gezien sinds toen. Dus ik weet niet wat ik nou moet doen. Of ik nou moet wachten. Of dat ik moet gaan helpen, hulp zoeken of zo. Ik weet het helemaal niet zo goed. Hè? Maar goed, vandaag wilde ik weer lekker beginnen met progressie, jongens. Zoals ik al eerder had aangegeven. Dus laten we even terugvliegen naar ons muurtje. En laten wij maken plein net buiten de poort. Die wil ik even afmaken, jongens. Dat is natuurlijk deze prachtige plek hier. Die moet nog veel gedaan worden. Het is echt een hele open... Waarom ligt hier een trapdoor op de grond? Dat zit... En hier ook. Ja. Maar het is nog een hele open ruimte. Er kan nog veel gebeuren, dus laten we dat ook gewoon lekker eventjes doen. Heel raar vind ik het om een paars bed bij me te hebben. Normaal heb ik een soort van oranje-achtig bed en zo. En nu is hij paars. Niet dat er verder iets mis is met paars. Ik bedoel, ik weet niet wat ik wil zeggen. Let's go. Oké, laten we eens even wat hout pakken. Heb ik nog genoeg? Oh, het is de rommeltje hier. Ik heb nog hout, dus dat scheelt. Maar ik weet niet, ik wil ook, spruce gebruiken. En dat heb ik dus weer minder. Ik heb hier spruce wood, maar ik wil gewoon... Ah, misschien dat ook wel leuk is. Laten we even kijken. Misschien kan ik nog wat in de botenwinkel halen. Willy! Willy de dorpsek 2.0 zit vast in een bootje hier. Wat doe je hier, man? Weet je, ik laat je ook gewoon lekker zitten. Hé, er zit nog hout in. Dat nemen we mee. Is van mij. Maken we ook even heel wat stairs. Dan maken we even wat slabs ook natuurlijk. Ik mag wel wat meer zijn. Zo. Oh. Zo. En even een heleboel prachtige trapdoors. Die zijn vooral nodig. Meer heb ik er nodig. Dat we gewoon hier alleen maar trapdoors voor maken. Want die heb je altijd het meest nodig in die gebouwtjes, jongens. Oké, weet je wat wij namelijk gaan bouwen? Ik hoorde van heel veel mensen een paar leuke ideeën. Ik dacht aan een marketingetje, maar dat is een beetje... Dat is daar ook al, weet je? Dus we gaan het een beetje combineren met ook bijvoorbeeld een grote paardenstal. Dat lijkt me een hele leuke om te doen. En ik denk dan hier... Ik denk dat deze ruimte hier leuk kan zijn voor een paardenstal. En dan niet mega groot, maar gewoon... Leuk groot. Dus laten we beginnen met een paar pilaartjes bouwen. En er zit 1, 2, 3, 4 blokjes telkens tussen. Ja, 4 is wel leuk. 1, 2, 3, 4 ook zo. Hoppakee. Dan weer 4 blokjes tussen. Tot hier. Tot dit punt. Ja, jongens, kijk. Oh, dit is leuk. En ik denk dat ik het ook van donker hout ga houden. Omdat natuurlijk de hele stadspoort is al van dat gecarfde hout, weet je. Of hoe noem je dat? Ja, carved volgens mij. Stript. Stript is het. Wow, ik kan gewoon niet op het goede woord. Dus ik denk dat ik dit dan gewoon lekker donker hou. En het moet ook een beetje laag blijven. Niet al te hoog worden. Alleen het ding is, als ik nu dan dit hout erop doe, zoals dit. Dan is het lichte of dat donkere hout wel weer een beetje erg donker, weet je. Ik weet niet of jullie snappen wat ik bedoel met erg donker dan, maar... Als je het carved, matcht het wel gewoon beter. Maar we laten het nog heel even... Ik kan het altijd nog carven, weet je. We kunnen het altijd... Of strippen. Ik weet niet waarom ik op carven kom. Staat nergens op. Kijk, deze gaat tot hier, zo. Dan, hoppakee. Ja, dat komt goed uit. Ja, dit is het, jongens. Dit is het. Gooien we hier trapdoors op. Daardoor is het contrast van licht naar donker ietsje minder geworden. Omdat het, zeg maar, dan meer gewoon op een... Ja, hoe noem je het? Ik weet het niet. Ik probeer het uit te leggen, maar het ziet er goed uit. Daar komt het op neer. Hoe is dit? Als ik het zo... Ja, dat kan leuk zijn. Oeh, dit kan zeker leuk zijn, jongens. Kijk, eentje omhoog. Dan zo en zo, waardoor we een beetje een bochtje maken. Dat dan nog een keer. En dan zo. Oeh, ja, dat is leuk. Dat vind ik heel leuk. Daar ben ik het mee eens. Kijk, als we hier nou ook gewoon nog daken opgooien en zo. En dan hier een beetje een klein boogje zoals dit maken. Hekjes hier en daar. Niet elke, maar gewoon een paar moeten open en dicht kunnen. Dan kunnen we er wat paarden onder gaan gooien en zo. En dan ziet het er leuk uit. Dan heb je ook gewoon... Ja, dat is leuk, man. Dat gaat echt leuk worden. Kijk, doen we dat met trapdoors zoals... Oeh, wacht even hoor. Oh, dit staat verder uit elkaar dan ik dacht. Zo. Trapdoors ertussen, waardoor het niet te hoog wordt. Laten we dat dak dan ook gewoon gelijk maken. Ik bedoel, waarom zouden we wachten? Oeh, hier dat... Ja, kijk, hier dan weer slabs op. Oeh, dan wordt het even net wat stevig. Oh, wat is hier gebeurd? Dit klopt niet. Je denkt dat ik het gewoon zo moet doen. Dan wordt het even net wat steviger, weet je. Op de trapdoors komen dan nog slabs, waardoor... Ja, kijk, nu is het echt een boogje, zie je? Nu heeft het echt het gevoel alsof het een rondje is. En nu gewoon een beetje willekeurig opvullen. Niet echt een groot patroon of zo erin, maar gewoon een beetje opvullen. Gewoon een beetje leuk.
Zolang het er goed uitziet, vind ik het allemaal prima, weet je. Dan hoeft het niet symmetrisch te zijn, dan hoeft het niet perfect te zijn. Zolang het er goed uitziet, is het dikke prima. Oké, we hebben het gedaan en nu ben ik er toch achter gekomen dat ik denk ik al het hout ga carven. Want het ziet er een beetje toch te donker uit, het contrastverschil. Als we dan dit doen, nu lekker groene blaadjes hier en daar toevoegen. Ik denk dat we dan het probleem wel hebben opgelost en dat het er dan beter uitziet. Ik hoop het op zijn minst. Want ik vind het donkere vind ik toch gewoon echt letterlijk te donker. Moeten we misschien nog even wat steen toevoegen en wat andere blokken en zo. Om dan wel het minder hout terug te maken. Zo, dan is dat ook gedaan. En ja, oh, dat is al veel beter, jongens. Kijk hoe leuk dit eruit ziet nu. Het ziet er nu nog heel houterig uit, maar dat komt vanzelf, joh. Geen zorgen. Zo, allemaal leuke decoratieblokjes gehaald. Laten we daar gelijk even mee beginnen om die te plaatsen. Zoals dit ding. Dingetjes zoals dit, weet je. Gewoon een lanterntje hier en daar die uitsteekt. Niet overal, maar gewoon op sommige subtiele plekjes. Hier. Bonk, hoppakee. Een buttentje hier en daar. Waarom? Geen idee. Het ziet er gewoon leuk uit. Dus dat doen we dan ook gewoon. Dan leaves aan de bovenkant. Oh, dit klopt nog niet helemaal. Wacht. Zo. Dan hier en daar leaves die een beetje naar beneden zijn gaan druipen. Kijk, dingen zoals zo. Kijk, zo. Hoppakee. Oh, dat is leuk, jongens. Ja, dat is leuk. Misschien zelfs helemaal zoals dit. Oeh, ja. Ja. En dan hier ook even wat mooie leaves. Dan, hieronder, wil ik het liefst zoveel mogelijk van de dirtpad wil ik vervangen voor coarse dirt. Waardoor het iets meer, lijkt alsof hier gewoon de grond helemaal platgestampt is. En dan maakt het ook even wat onderscheid met het pad daar en zo, weet je. Vind ik belangrijk. Kijk, gewoon lekker meer coarse dirt. Echt laten blijken, hé, dit gedeelte hier is door de paarden en de andere dieren die hier staan helemaal platgestampt gewoon. Je hebt hier lopen vreten, die hebben hier lopen staan, lopen weet ik voor wat allemaal. Kijk, dat zie je nu al. Je ziet het verschil nu al heel erg. Gaan we even wat vensters maken? Oh, daar hebben we al. Oh, oké, best wel veel zelfs al. Maar geen fence gates. Die moeten we natuurlijk ook maken dan. Zo, 8 zal wel genoeg zijn. Laten we even kijken. Dit vind ik wel een mooie opening. Hier zo. Kijk, die doen we dan ook gewoon naar buiten open, dat die al open is. Hier moet het dicht zijn. Deze is ook dicht. Deze daarentegen. Die is weer open, denk ik. Of niet? Nee, dat is raar als deze open is. Deze hier is open. Ja, kijk, deze ook. Gewoon alleen aan de buitenkant zijn ze open, jongens. Voor de rest is alles helemaal dichtgebouwd. Deze moet ook wel open, vind ik. Toch? Als ik het zo zie. Kijk, hoppakee. Ziet dit er leuk uit. Het is donker, dus kunnen we gelijk even kijken wat we nog meer moeten belichten. Daar vind ik de dirt niet heel mooi, dus laten we daar een beetje leaves van maken. Kijk, dat hier... gewoon wat meer leaves zitten, zoals dit. Ja, beter. Dan hebben we heel veel hooibalen die we lekker gaan plaatsen. Want die dingen die vreten natuurlijk al het hooi hier gewoon op. Je weet hoe dat gaat met paarden en zo, denk ik. Hé, trouwens, dit moet ik nog carven. Dit zit nog allemaal verstopt. Hier en daar een gat in de vloer waar ook gewoon lekker hooibalen liggen. Wat de vreetzakken zijn die paarden ook. Hier is het donker. Dus dat betekent dat we hier eventjes zo een lampje laten hangen. Daar is het ook donker. In het hoekje. Betekent dat daar ook een lampje komt. Halen we die even weg. Plaatsen we daar het lampje. Nou, moet je nou kijken, jongens. Het ziet er mooi uit. Ik ben tevreden hiermee. Ik ben al heel tevreden. Zie nog even wat hooibalen ook aan de buitenkant hier. Gewoon zoals hier. Hoppakee. Dan nog heel even wat extra details. En daar heb ik waterbuckets voor nodig. En ik vraag me af of die hier liggen. Nou, die liggen denk ik hier niet. Die liggen in mijn ender chest. En... oh, die heb ik hier gewoon staan. Ja, kijk, waterbuckets. Laten we dan wel eerst weer even slapen. Even wat water halen. Dan hier. Oh, dit is een leuke plek, jongens. Let op, hè. Hier plaatsen wij zo een grote waterbak. Waar de paarden en andere diertjes lekker uit kunnen gaan drinken. Zo, en let op. Oeh, verkeerde. Die past er precies eentje tussen, zoals dit. Dan water, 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 water. Hoppakee, ja, dat is leuk, man. Hij is wel eentje te lang, zie ik nu. Zoals we hier nou even een blokje doen. Zo, oh, wacht even. Die weg. Blokkie. Zo, zo, zo. Ik weet niet waarom ik dit deed. Hoppakee, zo. Ja, dit is beter. Nu is hij kleiner. Ja, veel leuker. Moet er nog een waterbakje ergens? Ik denk het wel. Hier even een kleintje. Gewoon eentje van 3 breed. Hoppakee, zo, nog een waterbakje toegevoegd. Oh, dat ziet er leuk uit, jongens. Wat een leuke detail al gewoon. Een barreltje die hier staat. Hier 2 barrels. Oh, nee. Hier 2 barrels op elkaar gestapeld. Enig probleem is, nu moeten de paarden hierheen. En ik heb maar 1 paard, jongens. En die staat volgens mij daar ergens in mijn kasteel bij mijn hofje. En ik had natuurlijk meerdere paarden. Ik had ooit een keer gewoon normaal kwast. Ik had een keer... of kwast? Ja, kwast. Ik heb een keertje Kees het paard gehad. Nu hebben we het kwast 2. Nou, laten we kwast 2 dan ook gewoon maar die kant op brengen. Heb ik wel een zadel überhaupt? Heb ik een zadel? Misschien boven in mijn chestroom. Laten we even kijken. Dan kan ik hem gewoon daarheen rijden namelijk. Maar ja, dan moet ik wel een zadel hebben. En de vraag is of ik die heb. En heb ik die? Waar is die? Ik denk eerlijk gezegd niet eens dat ik dat heb. Hè? Nou, dan moeten we maar gewoon met een lead erheen laten lopen. Kom maar mee, kwast 2.0. Wordt even een lange reis. Omdat ik gewoon letterlijk je aan een touwtje zo moet trekken. Maar uiteindelijk komen we er wel. Nou, we zijn aangekomen. Kom maar mee, kwast 2. Oh, wat gezellig dit, hè, jongens. Dat hier rechts nu dit gewoon staat. Dat vind ik echt oprecht heel gezellig. Hier is de ingang.
Ik ga je wel vastzetten aan een lied, want dan kan ik mijn poortjes mooi openhouden. Dat vind ik er leuk uitzien. Maar waar gaan we je vastzetten? Hier, denk ik. Bij het hooi. Hier. Zo. Nou, veel plezier in je nieuwe huis, Kwast. Kijk hoe leuk, jongens. Er staat nu ook gewoon een paardje in. Alleen ja, we hebben wel meerdere paarden nodig. Oh, wacht. Ik heb ooit een keer een paard van Bram ontvoerd. En Bram is al zo lang niet meer aanwezig geweest. Dat hij het waarschijnlijk vergeten is. Maar die heb ik toen verstopt. Dat heb ik nooit aan jullie laten zien. Echt letterlijk nooit. Maar volgens mij, als hij er nog is, hè jongens. Hij moet er wel nog zijn. Heb ik die hier verstopt? Hierom. Kijk. Oh, daar is hij. Oh mijn god. Stomper het paard. Stomper het paard is gewoon... Oeps, op Stomper is al die tijd gewoon nog hier geweest. Dus heb ik echt... Wat is het? 60, 70 afleveringen geleden een keer van Bram gestolen. Hier verstopt, tegen niemand gezegd. En nu is de tijd voorbij gevlogen. En nu is hij van mij. Sorry als ik trouwens een beetje verkouden overkom, jongens. Want je zou het niet zeggen, maar... Ik ben verkouden. Ja, het is echt zo. Dus mijn stem is ook een beetje een soort van hees de hele dag. En ik zit alleen maar te doen. Niet heel chill, maar hè. Kan gebeuren. Stomper, we gaan jou ook neerzetten in de stallen. Moet ik wel even een lead voor je halen, maar die liggen volgens mij bij mijn andere dieren. Kijk, jij gaat via deze ingang naar binnen. En dan zetten we jou aan dit hekje hier. Alleen moet ik wel even een lead voor je halen. Shell, even blijven staan. Niet weglopen, hè? Niet weglopen. Ik denk eerlijk gezegd dat hij weg gaat lopen. Zo, we hebben een lead gepakt. Gaan we gelijk terugvliegen voordat Stomper zo meteen verdwenen is. Waar is hij? Hij is braaf blijven staan. Het is niet te geloven. Hier komen. Hoppakee. Zo. Halen we die weg. En wat is dit? Oh. Dit is natuurlijk de muur in, volgens mij. Ja, kijk, hier is een ingang in de muur. Laten we dat maar gewoon met hooi hier zo dichtbouwen. Moet je zien hoe gezellig het eruit ziet als ik nu vanaf deze kant aankom lopen... en dan hier links gelijk gewoon die stallen zo zie. Wat gaan we daar rechts bouwen? Dat is een beetje de vraag. Sowieso, als we iets gaan maken, begint het pas vanaf hier... omdat ik natuurlijk deze ingang wil bewaren. Dus ik kan dan hier in een hoekje toch een kraampje maken. En dan vanaf hier. Ja, we kunnen een beetje hetzelfde bouwen. En dan helemaal tot en met hier. Alleen is dat niet een beetje saai dat we dan hetzelfde hebben? Maar dan in plaats van voor de paarden, daar misschien... Voor de... Oh, we kunnen een schietbaan maken. Dat is misschien wel een leuke. Gewoon letterlijk een schietbaan voor pijl en boog en zo. Wacht, dat vind ik een goeie. Laten we even kijken hoe we dit gaan doen. Deze moet net wat anders worden. Dus laten we hier de eerste pilaar doen. Zit hij op dezelfde lijn? Nee, dat stopt. Dan doen we om de 5 doen we nu. Dus hij wordt iets groter, zoals dit. Even kijken. Zo. 1, 2, 3, 4, 5 ertussen. Dan gaat hij weer hier. 1, 2, 3, 4, 5 ertussen. Dan gaat hij weer hier. Zo. En dan nu de ingang is 1, 2, 3. Zo. Hoppakee. En dit wordt niet overkapt, denk ik. Dit wordt denk ik gewoon dat het buiten is. Omdat we dan aan de ene kant overkapt hebben. En aan de andere kant is het gewoon open met de lucht en zo. Dan heb je nog een beetje dat verschil van kant, weet je. Een schietbaan is echt een leuk idee hier. En dan kunnen we zo meteen in het midden hier kunnen we een kar bouwen die hier gestald is, als het ware. Kijk, dan doen we hier trapdoors bovenop zo. Ponk. Bonk. En hier ook bonk. Zijn mijn trapdoors zijn op. En ik had er voor mijn gevoel echt veel gemaakt. Maar die zijn gewoon alweer op. Er zijn 58 nieuwe gemaakt. Tonk, tonk. Dan denk ik niet dat ik het met stairs... Of dat ik het met zo simpel als dit wil gaan doen. Want ik denk dat dat oprecht een beetje simpel is. Ja, maar het ziet er ook wel weer leuk uit. Laten we gewoon even kijken hoe we dit kunnen oplossen. Oh, maar het is op. Maar wacht, wacht, wacht. Ik had ook nog spruce fence dingen die ik er dan tussen wil kunnen doen. Zoals dit, weet je. Dan heeft het... Ja, dat is leuk. Dan is het oprecht nog heel leuk. Dus die weg, dan zo, zo. Dan heb ik wel meer van die gates nodig, want die zijn op. Anders is het zo heel erg fansachtig, weet je. Het moet wel een, ja, niet dat een gate nou heel anders eruit ziet, maar het is al een beetje een verschil. En dat is al belangrijk genoeg. Zo hebben we er weer 8. Tonk, tonk. Hier en daar. Kijk, dan blijft er ook nog wel een mooie variatie aan blokken onder. Dat betekent dat die... Oh, moet ik dat eerst carven? En dan plaatsen, want hij vliegt er overheen. Ja, zo. Anders heb je zo'n lelijk lijntje eronder. Doen we die ook even zo? Zo, zo. Ja, oké. Dan kunnen we hier de schietbaan maken. Dit is de ingang. Ziet er ook leuk uit op deze manier. Heb ik nog veel... hoe noem je die dingen? Signs. Ja, hier. 13. Kunnen we namelijk even dit blokje hier zo markeren als de ingang. Weet je, ziet hij er net wat anders uit als de rest. Of de andere rest, sorry. Zie je, kijk, nu ziet hij er net wat anders uit. Misschien is het zelfs leuk om gewoon overal toch wel dit te doen. Dan moet er nog ergens een punt komen vanaf waar ze mogen schieten. En hier, kijk, hier moeten twee van die dingen komen. Hier één en hier denk ik één. Ja, dat kan nog. Maar hoe kan je die dingen maken in survival? Hoe heet dat ook alweer? Een target. Oh, een target kan je maken met hooibalen en redstone. Heb ik toevallig redstone hier ergens liggen dat ik niet weg hoef? Ik denk het niet, hè? Ik denk dat ik redstone moet gaan halen. Oh, waar ligt dat? Dat ligt volgens mij nog in mijn kluis in de bank helemaal. Ik hoop het. Ik hoop dat ik daar gewoon een beetje redstone heb liggen. Het is de eerste keer dat ik denk ik ooit in deze survival serie redstone zelf ga gebruiken. Kijk, voor dit blok hier. Een target. Mijn kluis gaat open. Hoppakee. Heb ik dat? Ja! Oh, eerste kist ook gewoon. Letterlijk de eerste kist die ik open. Gaan we het gelijk hier craften? Kunnen er... Laten we er 4 maken. 4 is wel prima. Dus
Zo op het redstone terug. Meer heb ik niet nodig. Dan heb ik ook armor stands nodig, besef ik nu. Dat is ook een heel leuk idee om die te gaan gebruiken. Dat dat ook natuurlijk targets zijn. En een paar item frames. Maar als het goed is, liggen die hier wel. Ik zag ze volgens mij liggen. Of was het in deze kist hier? Ja, hier. Kijk, 19. Oké, laten we even kijken of wij nu genoeg hebben. Of om hier wat leuks van te maken. Mijn hele inventory zit propvol. En ik kom ook nog wel blokken tekort. Ik heb namelijk nieuwe vensters nodig. Kunnen we gelukkig maken. Hebben we er weer 21. Helemaal top. Doen we hier. Kijk, ik heb een idee. Hier doen we er een hooibaal op. Want ze schieten natuurlijk ook gewoon op hooibalen, weet je. Zo. Maar hier is een target. Zo. Dan... Hier, dit hier is een target. En dan is dit hier een hooibaal. Oeh, dat is leuk. Ja, dat is leuk. Dan item frames ook ertussendoor. Waar ze op kunnen schieten hier. Of een item frame, een, hoe noem je dat zo? Gewoon een dingetje. We kunnen eigenlijk even leren of chainmail armor. Ik denk leren armor op doen. We hebben chainmail helmet, maar heb ik voor de rest niet echt andere gear. Het liefst moet het gewoon van leer zijn. Dan kan je echt zo'n leren pop voor je gevoel maken, weet je. Want er komt zo wel eerst eventjes kijken of we deze dingen hier kunnen gebruiken. Hoppakee, zo. Die krijgt een roosje hier. Dan, gelukkig jongens, dan heb ik een leuke textpack. Waardoor, hoppakee, dan worden de itemframes worden onzichtbaar. Dat vind ik hartstikke mooi altijd. Vind ik er altijd leuk uitzien. Kijk, dan kan je hier gewoon zo'n mini button in creëren, weet je. Voor some reason. Ik weet niet, het ziet er leuk uit. Lijkt alsof er al eens in geschoten vanaf de zijkant. Hooibaaltjes op de grond is een leuk detail. Zo, moet er ook natuurlijk licht zijn. Maar gelukkig hebben we lanterns en deze prachtige dingetjes bij ons. Kunnen we gewoon licht regelen. Hier is licht. Hier moet ook nog even licht zijn. Zo. Donk. Dan heb ik wat barrels nodig. Even kijken. Oeh, die kan ik als het goed is. Hier kan ik die halen. Ja. En pijl en bogen. Dan kan ik die namelijk in item frame stoppen op deze dingen hier. Kijk, want we moeten even een beetje gewoon dit effect creëren. Zo. Waarom kan ik hier geen een plaatsen? Wat is dit? De hooibaal eerst. Ik kan hier gewoon geen plaatsen. Oh, er zit een button! Oh my days, ik snap het al niet. Hier een mannetje zo erop. En dat wordt ook met leer gedaan. Oeh, dit gaat leuk worden, jongens. Ik zit wel helemaal voor me. Maar heb ik pijl en boog? Of heb ik die niet? Kan ik die bij een villager krijgen? Moet ik daar... Wacht, laten we even terug naar mijn kasteel gaan. Pijl en boog. Misschien een crossboog. En wat pijlen zelf. Heb ik dat? Ik heb hier een dieter. Heb ik hier. Dat is al heel wat. Heel veel pijlen. Dat is al helemaal top. En ja, niet genoeg strings om gewoon wat andere pijl en boog te maken. Kijk of we het hiermee redden. Oeh, nu is het gelijk nacht. Kunnen we even kijken of het licht genoeg is op de baan. Is de schietbaan licht genoeg? Ja, alleen het midden nog niet helemaal. En het hoekje hier. Doen we hier op. Donk, hoppakee. Dan komt die. Hier komt de boog. De yeeten. Dan pijlen. Zoonk, donk, donk. Dan draaien we de pijlen een beetje om, zoals dit. Zo, pijl hier en een pijl hier. Zie je dat er gewoon overal een beetje pijlen liggen, zo? Ja, dat is leuk, man. Dit ziet er goed uit. Ik vind het er heel leuk uitzien, jongens. Al die pijltjes hier op de grond, weet ik voor wat allemaal. Misschien nog één pijltje hier bovenop om het af te maken. Hier, zo. Bonk. En dan die wijst daarboven gewoon zo. Ja, ja. Nee, dat is leuk. En dan wacht ik nog heel even. Ik denk dat ik hier een kar in het midden wil maken. Maar wat ik ook misschien kan doen, jongens, in het midden, is gewoon een boom. Gewoon een, het is misschien een raar iets, maar als ik hier een boom in het midden doe, dat kan ook heel cool zijn. Dus het is aan jullie. Laat even in de reacties weten. Moet ik een soort, niet een hele grote, maar gewoon een mooie custom boom hier bouwen? Of moet ik hier gewoon een karretje bouwen die hier net aan is gekomen, weet je? Met misschien wat hooi achterin of wat andere blokken achterin die naar de markt aan het brengen is en zo. En hier een kraampje of hier een watervalletje die zo, woep, zo naar beneden loopt en dan hier een klein stukje water. Of gewoon opslag met kisten en zo. Laat het even weten in de reacties. De laat coole creeper die hier onthoofd is ooit een keer. Of nou, wie zijn hoofd hier achter is gebleven. Die laat het ook eventjes weten. Dan lopen we of vliegen we heel eventjes hierheen. Want ik wil met de oranje kleur die ik heb, wil ik de plein net buiten de poort even oranje maken. En dan gaan we daar volgende aflevering mee verder. Want voor nu gaan we hele laatste video afsluiten, jongens. We hebben een leuke progressie gemaakt. We hebben een schietbaan gemaakt. En we hebben een paardenstal gemaakt. Als je mij vraagt, vind ik het echt een succes. Vergeet zeker even niet te liken. Vergeet zeker niet te abonneren. Kijk je nou nog steeds de video, reageer dan even. Tomatenpuree in een klein bakje. Ik weet niet waarom, maar doe maar gewoon. En dan nu, goed bedankt. Kijk lekker deze video. Dat is namelijk het vorige content van VND. Heb je deze video nou niet gezien, moet je hem zeker even kijken. Dan hebben we helemaal... En nu een beetje later. Dan je helemaal... En nu een beetje later.